dan weer twee hele goede artiesten uit het Limburgse folklore. Je kent ze allemaal van tv als je regelmatig de leuke programma's, de vastelavondsprogramma's volgt. Ze komen uit Eersle, hoe ook Ivo van der Bijl vandaan komt. Ik volg een daverend applaus en een opkomst voor de Knuppelen. En die komen op met muziek van Azenveld. Goedemiddag dames en heren. We zijn er hartstikke trots op dat we hier op dit geweldige feest van 66 jaar Oeles mogen staan voor het allerbeste publiek van gans Limburg. Zag er gisteren Van August. En dat heb ik in Van Hoog gezegd, dat hij een tegel in het allerbeste publiek van gans Limburg dit. Geweldig. Heb je al eens geapplaudiseerd voor die geweldige kapel wat die zit, dames en heren? Geef die eens een applaus. Je herkent ons misschien van TV Limburg vroeger, die voor immer het weerbericht Ederwijk. En nu heeft de organisatie ons gevraagd of we hier vanmiddag ook even het weerbericht willen doen. Dat willen we natuurlijk doen. Het weerbericht van het komend weekend, Pierre heeft de kadel opgehangen van Nederland. En wie het gezeten is, gans onbewolkt. En zo bliet het ook. Het bliet het gans weekend, bliet het onbewolkt. We kregen zondag zelfs 18 graden. 18 graden. 9 voor de middag en 9 na de middag. En dat komt allemaal door een hoogdrukgebied boven Duitsland. En daarvoor hebben we ook de kaart van Duitsland metgenomen. Ja, hier zit dat hoogdrukgebied ergens. En hoe we het toch over Duitsland hebben, dames en heren. Het is dus opgevallen dat hier in Limburg nog maar weinig Duits wordt gekald. Yes. Vroeger kalde iedereen vloeibaar Duits. En dat kwam omdat we maar 5 zenders op de televisie hadden. We weten dat nog. 5 zenders op de televisie. We weten dat nog. Ja, dat waren de ARD, de WDR en de ZDF. En dan was er nog de Belgen en de Hollander. Dat was alles. En in die tijd moesten we ook nog opstaan voor een andere zender op te zetten. We weten dat nog. Ja. En nog het vroeger moesten ze ook nog naar de cuisine toe lopen voor zijn stekkerknop te steken. We weten nog allemaal. En in die tijd keek iedereen in het weekend naar de Duitse televisie. Op zaterdagavond dan keek vooral niet naar dat zwart zo'n zondag. En naar dat is Goldene Shoes. Met Dieter, met wie had er ook alweer? Berlusconi. Nee, dat wordt... Nee, dat wordt niet, Pierre, niet Berlusconi. Maar dat maakt ook niks uit. En vroeg op de zaterdagavond keek ik altijd naar die Duitse hitparade met Dieter Thomas Heck. Klopt, hè? En dan komen dan allemaal van die Duitse slagerzangers. Ja, Karel Gott, geweldige stroot, geweldig was. Geweldig. Pierre Karel Gott wordt een Duitser. Nee. Nee, dan komen Tsjechen zoals Wijkers. Ach. Udo Jurgens, die waren. Nee, dat was ook geen Duitser. Udo Jurgens, dat kwam uit Wenen, uit Oostenrijk. Peter Alexander, dat
Alexander komt ook uit Oostenrijk. Die echte Duitse slagerzangers hebben gedaan. Nana Mouskouri, die zongen wel allemaal Duits. Ja, Nana Mouskouri die komt uit Griekenland, man. Mieke Weekkamp, die zong ook. Mieke Weekkamp, die Mieke. Waarin leidt de weg? Nee, Pierre, die komt ook niet uit Duitsland, die komt uit crematoria. Nee, echte Duitse slagerzangers wie Roy Black. Oh, Roy Black, dat is de zwarte. Nee, dat was Roberto Blanco. Oh ja. Die verrekt, de Pruisen gooien alle... En Connie Frobes, allemaal Duitse slagerzangers, dames en heren. En het feit wordt toen gewoon dat hier in Limburg kan en iedereen vloeibaar Duits. En hoe niet meer, en daarvoor hebben we speciaal voor u getegelen hier vandaag een cursus Duits metgebracht. En dat gaat als volgt. Ja, Duits, dat is niet lastig. Dat kent toch iedereen. Al beste 65 of bijna hongerleen. Nou is het de bedoeling dat je dat allemaal gaat mitzingen en dan maken we er een gezellige boel van. Afgesproken! Ja, even oefenen, We gaan even oefenen, zet hem maar aan. Ja, Duits, dat is niet lastig. Dat kent toch iedereen. Al beste 65 of bijna. Hier zit toch ganse tafelen die niet mitzingen. Angelo, je hebt meer muziek op de monitor. Ja. Dus we gaan het nog een keer doen en dan zing je allemaal met. Afgesproken! Zijn ze het erover eens? Afgesproken! Oh. Oké, geef me gas. Ja, Duits, dat is niet lastig. Dat kent toch iedereen. Al beste 64 of bijna onderweg. Zo. Der Toni aus Tirol, der hat ein Altviool. Seine Frau, die sagt sofort, ich gooi der Rotze op het stoel. Da hast du dicke Trüte, die hat so dicke Güte. Drum geht sie nach die Kneipe mit ganze weite Pfeife. Weiterpfeife. Ich habe eine Gitarre, die hat nur eine Schnarre. Und wenn ich da auf duckel, dann kommt gleich jedes Muckel. Okay, Thomas. Ja, dat is niet lastig. Dat kent toch iedereen. Al beste 64 of bijna onderweg. Die Brit mit Lederhose, die hat eine große Dose. Mit einem Schwäbchen und einem Bein ist sie Affen in den Eier. Warum essen wir nicht Klote? Ich esse nur Butterbrote. Das tue ich dann belege mit heel veel Hegelschläge. Eine Brüste mit einer großen Fresse hat riesenlos zum Essen. Er saß mit beide Jatte in den Schuhen und gab eine Platte. Ja, dat is niet lastig. Dat kent toch iedereen. Al beste 64 of bijna onderweg. Kom op, ja. Hallo, ich heiße Fred, ich gehe mit Anna in das Bett. Wir haben heel veel Spaß, ich mache Ananas. Jetzt du den Moritz Becker, der fühlt sich nicht so lecker. Er hat sein beide Balle auf den Boden lassen fallen. Da hast du die Rotkäppchen, die hat ein Küchentreppchen. Sie müssen letzte Dreh, jetzt hat sie rote Schnee. Ja, dat is niet lastig. Dat kent toch iedereen. Al beste 64 of bijna onderweg.
Schwester Yeti, die ist die Kasperletti. Sie denkt, sie ist mein Bruder, das Vietes wird das Nuller. Ich hab ne Lederhose, daraus hange mein Klose, aber Trüffel auf die Nase und dann Kalte auf die Blase. Mit großen Hosen auf die Nutte, stumm nach 5 Minuten Gute. Du musst ja gut begreifen, es ist billiger ohne Ball. Ja, dat is de beste, en afken, toch in de lijn. Al beste 65, als bier aan de lijn. Ja, Da ist die Daniela, die hat ein Vuvuzela. Es ist immer ein Fest, wenn die dir eine bläst. da hast du die Beate, die ist nur Schweinebrate. Sie denkt nicht an die Leine, sie hat 2 Schweinebeine. Das war nicht mit großen Augen, die saß grad fast gesogen. Die saß in den Spagat auf dem Laminat. Da haben sie Hinterseher, der hat ein Schießgewehr, hat ohne es zu wissen in eigene Schuhe geschissen. Ja, dat is die laatste, met afke, toch iedereen. Al beste 65, auf Bier aan de Rijn. Das ist ja Vaterland, wir haben es geschafft. Das Lied ist jetzt getan, Sie können einfach sagen. Hey! Dankjewel, dames en heren. Nu zit gewoon allemaal een beetje bij wat Duits betreft, hè. En dan heb je toch weer een hoop nieuwe woordjes geleerd. Dus we gaan nu gelijk een Duits nummer erachteraan doen. Dat is een vriendin van Huubstassen, wat die dat middag gepresenteerd. Dat gaat er al jaren op vakantie. Het is een liedje, dat gaat over Hanne Lore. An die verloren, an ein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh, Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an die verloren, an ein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Ich bin der Anton Meier und bin ein echter Bayer. Ich will mich überfest auf den Oktoberfest. Du Dirnen, komm mal hier, ich möchte gerne ein Bier. Und wenn sie vor mir stand, verlor ich den Verstand. Oh Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dich verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh, Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dich verloren. An ein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Da kommt die hübsche Kleine, sie hat auch schöne Beine. Das ist so was Schönes gibt. Ich bin gleich ganz verliebt, willst du mal mit mir raus? Hopp gleich mit mir nach Haus. Sie sagt, dass das sie kann, ich hab schon einen Mann. Oh Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dich verloren. An dein wunderbares Dekolleté. Ja, der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dich verloren. An dein
wenn ich dich jetzt nicht kriegen kann, dann such ich mich ein ganzer schöner Mann. Oh Hanne, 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 Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An ein wunderbares Sekretär. Ja, der ist nicht selbst, der ist ja ganz okay. Oh Hanne, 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 Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An ein wunderbares Sekretär. Ja, der ist nicht selbst, der ist ja ganz okay. Dames en heren, dankjewel. Ik wou het nog even over de crisis hebben. De crisis is wel voorbij, dat weet ik wel. Maar toch, hè? Nou, Wieso? Wat is het? ja, normaal stonden alle neutjes en witgeballen en van alles op de tafel. Veel vies tegen die... Ja, inderdaad, ja, dat steekt niet veel. Niks te... Of zo, of je hebt wel alles opgegeten natuurlijk. Niks te... Of heb je niks gekregen van de hoelers? Ja, nou, je kreeg een geweldige middag aangeboden met fantastische artiesten. Meer hoeven dan niet te zien, maar de crisis, dames en heren, is toch eigenlijk voorbij. Maar er moest nog even goed kijken, want nu doet toch nog van alles voor een centen te komen. Gistermiddag is mijn oma nog overvallen geworden. Is die oma gevallen, Jos? Nee, overvallen. Heeft ze zich binnengenomen? Overvallen, Pierre. Ze is overvallen. Hoe over? Ze hebben aan de beurs gepikt. Oh, ze hebben er overvallen bedoeld? Ja, dat zeg ik toch tegen Jan. Die zouden de beurs gepikt, ze waren inkopen gedaan met kruidvat. Daar was ze inlegkruisjes gaan halen. Voor in de scheur. Toen zei het meisje van het kruidvat nog, oma, die zit niet voor in de scheur, dat ze geurvreters voor. Ja, dat weet ik, zei ze, maar die maar in de onderbroek. Maar goed. Oma was dus naar het kruidvat geweest, komt toen wat de bus weg. Ik zeg, oma, ik weet precies wie dat gegaan heeft. Je stond aan de lopende band bij het kruidvat, alle boodschappen erop gelachen. En dan hebben we alles in de tas gelaaien. Afgerekend en de bus boven erop gelachen. Ja, zelf schuld. Tjoep, weg. Ik zeg, ja, dan vroeg ze erom, oma, dan is ze zo naar boven gegaan, ligt die bus als het ware en zijn presenteerblijtje, ligt er op een presenteerblijtje. Ik zeg, dat is nogal logisch. Nee. Zet ze goed de bus hoog, niet op de tas gelachen. Ik ga de bus hoog, je hebt mijn onderbroek geduwd. In onderbroek? Ja. Ik zeg, oma, had ze dat dan niet gevuld? Jawel, zegt ze, maar wij denken dan aan diefstal, hè. Nee, dan moest hij goed kijken, want nu doen eigenlijk van alles van zaten te komen. Ik stond gisteren bij ons in de Rabobank en er komt Truurhuzel binnen. En dan zal ik even uitleggen bij Truurhuzel is, we komen hoe de helft, dat ligt hier jongen ergens, juist boven mijn streek. En we hebben bij ons in het dorp, we hebben vrouwke rond, die loopt al 20 jaar met een fiets door het dorp, met 2 kapotte benen. En dan ook van die plastic tassen aan het sturen en een krat laminaat achterop. En die stond bij de Rabobank, stond die voor mij met 2 vol boodschappentassen, hartstikke vol. En die kip die eerste tasje over de palie en Pierre mens wat erin. Ik zou het niet weten, Jos, wat zat erin? Allemaal briefjes van 10 euro. Briefjes van 10 euro? Hartstikke vol. Kom, zet door daarna. Ja, dat zit in de Rabobank ook. Er zijn 3 weken en zoveel briefjes van 10 euro. Ja, zegt ze, dan wens ik gewoon bovenop de statieweg. Neven de café. En als ze s'nachts uitgeet, dan komen die mannen allemaal naar buiten en die komen bij mij tegen de hek plassen. En dan ga ik erachter staan en dan snap ik ze vast en dan zeg ik een tientje nog zien, dik er vanaf. Dat maakt er niks van eten, Jos. Ja. Wat zal in jouw thuis eigenlijk? Wat zegt ze? Wat zal in jouw thuis eigenlijk? Ja, ze betalen niet allemaal, heb jij. Goed, dames en heren. En over de crisis wat voorbij is, hebben we een liedje gemaakt. Het gaat over een koppel die hun gans leven heel gewerkt hebben. En die komen boeten hun schuld, komen die in de WW. En dan komt de Rabobank, die komen zich dan helpen. Van het huis af. Van het huis af.
Nou is er juist nog geld genoeg over om zich een kipcaravan te kopen. Dat hebben ze dan ook gekocht. En de moraal van het verhaal is dat ze nog nooit zo gelukkig zijn geweest als in de kipcaravan. En dat is juist maar weer dat geld niet gelukkig maakt, dames en heren. Daar hebben we niks over gemaakt. Het is een schoenkeler. Je mag allemaal met schoenkelen. Dan maken we er een schone schoenkelband van. De Sleurhut. Oké, inhaken! Harry Lena, die oude muring. Doe eens zoals een huisje met een klapper. Binnen een veranda en over de viever. Ja, dat doe Harry gewoon zelf gemaakt. Maar toen kwam crisis, de bank die wou rente. Die hebben de huisje gewoon nooit verkocht. Toen hebben ze samen met de rest van de centen en een echte kipcaravan van gekocht. Ja, we hebben een sleur, ver achter de wagen. We hebben een sleur, en dat is ideaal. Veel zijn zorgen en niets meer te klagen. En over zijn vuurtent, ja, die is ganz voor jou. Nu hebben Harry en Lena een Sleurhut. Ze staan op de camping, ja, dat is oké. De zomervakantie, dat is toch geweldig. Verrunnen papier met ver op de wc. Ja, en die rotcenten, die hebben we niet nodig. Als er niks hebt, pak de gennigen af. Het kind doet zichzelf, we zijn zo gelukkig. Ja, we zijn aan ons vrijheid verslaafd. Ja, we hebben een sleur, ver achter de wagen. We hebben een sleur, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja, die is ganz voor jou. Wat kent ze nu leren van Harry en Lena? Ja, vol centen, nee, dat brengt je geluk. Ze willen nooit van hun leven. Nou, en al bakstenen worden terug. Ja, we hebben een sleur, ver achter de wagen. We hebben een sleur, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja, die is ganz voor jou. Ja, we hebben een sleur, ver achter de wagen. We hebben een sleur, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja, die is ganz voor jou. Hotzee! Dankjewel. Dames en heren, we zijn alweer toe aan ons laatste nummer helaas. Er staat nog een geweldige artiest te wachten dan. Het laatste nummer, dat is een nummer dat gaat over de vrouw van Pierre. Jos, het is toch gezellig hier. Je moet toch niet over de vrouw van Michel hier. Wauw. Ja, maar we hebben Pierre het namelijk, dames en heren, moet ik u even vertellen. Pierre is een hele bijzondere vrouw. Pierre, vertel het zelf maar even. Ik heb toen geen fluiten verteld. Ik weet niet of dat zoals is. Ja, ik heb toen echt een fluiten van. Jos, ik kreeg mijn vrouw ook niet meer verzekerd, hoor niet. Ik kreeg ze nergens meer verzekerd. Oh nee, hoe vind dat niet? Er is geen één verzekering die ze nog wil dekken. Geen één meer. Echt een probleem, Jos. Pierre, dan moest die vrouw ook af en toe eens verwennen. Verwennen, kapot man. Ik doe dat ook af en toe, dan moest je gewoon de vrouw af en toe eens verwennen. Jos, ik heb ze voor de verjaardag nog een krultang gekocht. Ze lekkerste krultang hebben ze gekocht. Met een schoor aan. Een krultang? Ja. Ja, dat wordt wel weinig. Hoe vind dat? Ja, als hij naar de kapper gaat, Jos, dan weet je wat dat kost. Als hij even naar de kapper is geweest. Dan gaat ze zich naar de kapper, hebben ze zich zo'n perkamenten door laten zitten. Quantum miljaren, hè? Dat kost geld, jong.
En dan wat? En een perkament in de oren laten zetten. Pierre, Duiten kost dat. Pierre, dat heet niet perkament. Perkament, dat is papier wat ze uit suikerriet winnen. Hè? Dat heet permanent. Permanent heet dat. Permanent, dat zijn die flexen zoals op de hanje op Jos. Als wat die van die uitsleekdingen op dat, hier op de hanje. Nee, Pierre, dat is geen permanent, dat is pigment. Pigment heet dat. Pigment? Pigment, ja. Pigment, Jos, dat zijn die mensen wat in de rimboe lopen met die peniskokers op, wat zich te pleuren. Dat is pigment. Nee, Pierre, dat zijn pygmeeën. Dat zijn pygmeeën. Pygmeeën? Ja. Dat zijn die dingen in die piramides, die dingen wat in de woestijn in Egypte staan. Hoe Cleopatra nog begraven is. Nee, Pierre, dat zijn piramides. Dat zijn piramides. Piramides, dat zijn die bergen in Frankrijk hoe de renners overheen doen, Jos. Dit is zoete waar ik nog op zijn snuffel neergang met de gele trui aan, dat weet je nog wel. Nee, Pierre, dat zijn de Pyreneeën. Jos, Pyreneeën zijn die kleine visjes wat in het water zwemmen, dat ze erin flikkers en verrinnen en hartstikke op. Nee, dat zijn dingen. Ja, piranha's. Oh ja, piranha's. Ja. Moet je gewoon een vuur zeggen, wie we Ja. Nee, maar ik heb ook mijn vrouw les nog eens verwend, Pierre. Dan zal ik tegen Dondik dat noemen, de moddergoot schreef ik dat ook daar, dat is een herenvrouw. Schreef het ook als ze de vrouw wilt verwennen, ik heb dat les ook gedaan. Dat kent ze door, dat krijgt ze nog de Eda. Schreef ik ook Eda. En dan had ze zich toch een pakje gooiboter. Gooiboter van de Eda. En dan ging ik naar Hoespierre en dan heb ik de vrouw van kop tot teen ingesmeerd met gooiboter. En dan zijn we een keer naar bed gegaan. En 5 minuten daarna kwijkten ze nog, daardoor. Ik heb dat wel een keer gedaan met chocolade, Jos. Met chocolade? Pure chocolade heb ik er nog mee gedaan. Ja? Hartstikke dingen bij pure chocolade. Die had een half uur de nachtje nog gekweekt, Jos. Een half uur de nachtje nog gekweekt. Hoe vind je dat? Gewoon de hanje afgevegen in de gardinen. Ja, dat is... Gewoon die beers gardinen, dat is niks van eigen. Ja, dat moet zo niet doen. Goed. Dames en heren, we hebben een liedje gemaakt over de vrouw van Pierre en dat is getiteld Dun alles beter weten. Alles beter, dat je wel niet doen. Ik heb een gaast, alles beter weten. Ik weet het, mens met dat letter. Zie is er en alles beter weten. Wat neemt het mens met zie, het is zijn vriend. Als ik aan opzeggen, zegt zie al ik je niks ken. Ik houd de zuiger die goed vast, nog te veel stuk ligt op de kast. Als ik het zeker wil, zet zie al ik stil. Dus vlieg ik alles maar weer in, omdat ik echt niet ben en ken. Ik weet het, mens met dat beter. Zie is en alles beter weten. Een knuppel vindt ze mega strak, je stak je aan de kijn. Ik weet het, maar ze werd dat beter. Zie is en alles beter weten. Wat in mijn spet werd zien, het is een slumperie. Let op, met een solo, schribbelen knuppelen. Zie het een hart van steen, in een ik niks wat vergis. Ik wou dat ik me altijd wist, in hoe ze zie de baas. Doch is die volle gaas, wat ik zeg dat raakt nog wel. Ze vindt dat maar stomme kal, ik weet het mens met dat beter. Zie is en alles beter weten. Een knuppel vindt ze mega strang, ja stak je vinger aan de kijn. Ik weet het, maar ze met dat beter. Zie is en alles beter weten. Wat neemt het met zie, het is een slumperie. Nog een keer voor je, knuppelaar.
niet met zwet zien. Het is een slurprie. Dank u wel. De vuilbloggers, gezakt hebben in het programma de allerbeste Limburgse artiesten op de seniorenmiddag van 6 maal 11 jaar, de Oelis. Uit de Eelse komen ze. Ze stond binnenkort, wie lang op het podium? 22 jaar. 2 keer 11 jaar stond hij al op het podium. Reizen ze allemaal heel Limburg hier. Pierre en Jos de Knuppelen. Geef ze een applaus. Heerlijke, lekkere melodie om mee te doen, aangevuld met lekkere shellen, cijfer, wie we dat in het zuiden zeggen. En ook dat is een van de geweldige extra hier op het Senioren. Geef ze iedere keer nog een daverend applaus, Jos en Pierre, en verwens je een geweldig jubileum toe. 2 keer.